Wir laten dich niet in de steek. Nog steeds hartstikke actueel. Doe maar op play. Oh, solliciteren! En zeker, oh, daar komen ze. Shit, schrik me kapot. Hé, dat was chic en goed gekozen voor ons. Kijk eens zo. Hey. Perspectieven voor de toekomst weer 0,0. Al op zijn al verdwenen de universitaire pool. Al barst onderwijzer, bankwerker, psycholoog. De komende jaren waarschijnlijk werkeloos. Toen moest solliciteren. Schrijven, solliciteren. Op zijn aangeschreven. Op zijn aangeschreven. Op zijn aangeschreven. Schrijf maar opnieuw. Oké, daar komen ze. De traten, zeg maar met toes. Allemaal mitzingen. Ja, kom maar. Goed zo. De dag begint met slopen, door de doel of teen. Doe ik zijn dikke zet, of dan de drukkers warmen zien. Dat vult vies stijgen, scherpsrest van de dag. Dan voelt zich beroerd, de zenuwen op een maag. Maar er was solliciteren, niet zitten te zoeken. Solliciteren! Op ze dan geschreven. Op ze dan geschreven. Op ze dan geschreven. Schreef maar opnieuw. Oké, dan komen ze weer die traten. Ik zie ze mitzingen en kijk. Ongelooflijk, ja. Er zit een beetje vertraging, gelukkig, ja. Zoals moesten weer bij de sociale diensten in de zoveelste keer vulste weer de brieven. Zwart werk dus die stiekem, af en toe. Mijn jonkie goed, want ook de controleur kijkt toe. Maar du moest solliciteren. Op z'n aangeschreven. Op z'n aangeschreven. Op z'n aangeschreven. Dat schreef maar op u. Oké, gewettig de dood, Sint-Limburg. De gaven met z'n allen. Als het duister wordt, begint ze pas te leven. Doe ik ze schoentjes niet ergens gaat te beleven. De geest om de tent, er wordt gesloten in de tent. En dankzij de corona kan ze niet naar de Janssen pakken bent. Solliciteren. Solliciteren. Op ze dan geschreven. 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 Schreef maar op. Henk en Ton, ja zeker drukke tijden voor deze heren. Ton had de ganse middag al vinylplaatjes gedreend. En natuurlijk de jubileum LP van de Janssen Baggerband. 40 is